stelsels oplossen door middel van de substitutiemethode is de tweede methode die we zullen bespreken. De tweede van de drie methodes. Ook hier, wie het filmpje inleidingstelsels nog niet heeft bekeken, hier wordt het vraagstuk kort even hernomen. Als je meer info wil, bekijk dan het filmpje van de inleiding even. Sebbe en Fien stoppen bij een kraampje aan de kant van de weg om aardbeien en blauwe bessen te kopen. Sebbe koopt 2 bakjes aardbeien en 3 bakjes blauwe bessen en betaalt 14 euro. Fien koopt 4 bakjes aardbeien en maar 1 bakje blauwe bessen en betaalt 13 euro. Ik wil graag berekenen wat de prijs van 1 bakje aardbeien en de prijs van 1 bakje blauwe bessen is. We hebben bij de inleiding bekeken hoe we daar al mee aan de slag gingen gaan. De gegevens van Seppe hebben we omgezet in een eerste vergelijking, namelijk deze. 2 bakjes aardbeien, 3 bakjes blauwe bessen. Dus 2 maal de prijs van de aardbeien plus 3 maal de prijs van de blauwe bessen is 14 euro. Voor Fien 4 maal de prijs van de aardbeien plus 1 maal de prijs van de bessen is 13 euro. Goed, bij deze methode gaan we substitutie toepassen. Substitutie is een moeilijk woord voor vervangen. Dus we gaan iets vervangen doorheen deze methode. We gaan met dit stelsel aan de slag. Eerste fase. We gaan 1 van beide vergelijkingen moeten omvormen naar ofwel x ofwel y. We gaan even beide vergelijkingen bekijken. In de eerste vergelijking staat er zowel bij x als bij y een getal geschreven. Bij de tweede vergelijking staat er bij x een getal. Y heb je hier zonder getal, dus hier staat gewoon 1y. Het eenvoudigst om je vergelijking eens om te vormen is die term kiezen waarbij er geen getal geschreven staat. Dus in dit geval heb je eigenlijk niet echt een keuze. Gaan we de tweede vergelijking omvormen naar y. Die eerste vergelijking laat ik gewoon volledig staan. Bij de tweede vergelijking ga ik de 4x van lid veranderen. Dus ik krijg hier, als ik dit van lid verander, dat y gelijk is aan 13 min 4x. Goed, ik weet nu dat y daaraan gelijk is. Nu wil ik hetgeen dat ik hier heb gevonden in de andere vergelijking invullen op de plaats van y. Dus ik ga, hier komt het, vervangen of ik ga die substitutie toepassen. Goed, die 2x plus 3 laat ik staan. Y vervang ik door 13 min 4x. Dus ik krijg 2x plus 3 maal 13 min 4x is 14. De tweede vergelijking blijft gewoon staan. Opgepast! Die 3 moet vermenigvuldigd worden met heel dit hier, met 13 min 4x. Ik ga dus haakjes moeten plaatsen. Belangrijk. Goed, ik ga dit nu verder uitrekenen. Ik heb hier 3 maal iets tussen haakjes, dus dat wil zeggen dat ik de distributieve eigenschap moet toepassen. 2x blijft staan, 3 maal 13 is 39. 3 maal min 4x is min 12x en dat is gelijk aan 14. Tweede vergelijking opnieuw behouden. We gaan nu gewoon verder uitrekenen zoals bij een eerste graadsvergelijking. Dus in de bovenste vergelijking kan ik nog een aantal zaken doen. Alles met x in het ene lid, alles zonder x in het andere lid. Dus 9, plus 39 van lid veranderen wordt min 39. 2x min 12x wordt dan min 10x. 14 min 39 is min 25. En de tweede vergelijking opnieuw behouden. Ik heb hier in de eerste vergelijking nog min 10 als factor bij x. Hier staat een maal tussen, dus die min 10 van lid veranderen wordt gedeeld door min 10. Die min gaat niet verdwijnen. Het is de vermenigvuldiging die een deling wordt. Het toestandsteken blijft dus behouden. Min 25 gedeeld door 10. Ik vind voor x 2,5. We krijgen dus x of y is een gelijk aan een getal.
In dit voorbeeld, x is een getal. We gaan dan voor de tweede maal die substitutie toepassen of iets vervangen. We gaan die 2,5 nu in de tweede vergelijking invullen op de plaats van x. Goed, x is 2,5 blijft behouden. Als ik x vervang, krijg ik y is 13 min 4 maal 2,5. En ook nu kunnen we verder uitrekenen. Eerste blijft behouden. Min 4 maal 2,5 is 10. Dus we vinden y is 13 min 10. X is 2,5. Y is 3. En we hebben ons stelsel opgelost. We gaan hier nog de oplossingenverzameling noteren. 2,5, 3 is het koppel dat we hebben gevonden. We hernemen even het vraagstuk. Als ik die oplossingenverzameling heb, dan kan je opnieuw gaan controleren of het antwoord klopt. We hebben gevonden dat x 2,5 euro is, dus de prijs voor de aardbeien. Y is 3 euro, dus de prijs voor een bakje blauwe bessen. Als ik dan 2 maal 2,5 euro plus 3 maal 3 euro, dan vind ik wel degelijk 14 euro. Voor fien noemen we dan 4 maal 2,5 euro plus 1 maal 3 euro en we vinden wel degelijk 13 euro. Dus de oplossing die we hebben gevonden klopt voor zowel Seppe als fien, dus voor het volledige stelsel. We kunnen dus zeggen, een bakje aardbeien kost 2,5 euro en een bakje blauwbessen kost 3 euro. Goed, het stelsel dat aan bod kwam in het vraagstuk was een eerder eenvoudig stelsel. We kunnen ook stelsels hebben waarin haakjes en of breuken voorkomen. Ik heb hier zo'n uitgebreider voorbeeld. Het eerste dat we dan gaan moeten doen is niet dat vervangen of die substitutie toepassen, maar we gaan eerst en vooral dat stelsel vereenvoudigen. Wat wil dat zeggen? In die eerste vergelijking staan haakjes en breuken. Dus het eerste dat je moet doen is de haakjes wegwerken. In de tweede vergelijking staan geen haakjes, dus daar moeten we geen rekening mee houden, maar wel breuken. Dus we kunnen die al gelijknamig maken om dan de noemers te gaan schrappen. We gaan hier de distributieve eigenschap toepassen, dus 1 tweede maal 2x en 1 tweede maal 2y. 1 tweede maal 2 is gewoon 1, dus 1x. 1 tweede maal 2 is ook 1, dus 1y. Er staat een min voor de haakjes hier, dus ik krijg voor elke term het tegengestelde. Dus 2 wordt min 2 plus 4x wordt min 4x. Is gelijk aan 6 min 4x. Bij de tweede vergelijking, ik heb hier als noemers 2 en 4. Kleinste gemeenschappelijk veelvoud is 4. Let erop dat je elke term gelijknamig maakt, dus ook als dit niet geschreven staat als breuk. Als dat niet geschreven staat als breuk, dan weet je dat hier eigenlijk als noemer 1 staat. Om van 1 naar 4 te gaan doen we maal 4. Dan moet ik ook min x maal 4 doen, dus krijg ik min 4x. Om van noemer 2 naar noemer 4 te gaan doe ik maal 2. 3y maal 2 wordt 6y. En in het rechterriet, dat staat al op noemer 4, dus dat neem ik over. In de eerste vergelijking zijn mijn breuken weggevallen automatisch, dus dat is handig. Ik moet hier alles met x in het en y in het ene lied zetten en alles zonder x en y in het andere lied. In de tweede vergelijking schrap ik de noemers. Dus dan krijgen we het volgende. Als ik in de eerste vergelijking x en y in het linkerlid heb gezet, dan zien we dat ik daar min 4x en plus 4x krijg. Dat is tegengesteld, dat wordt samen 0, dus dat kunnen we schrappen. Dus ik houd daar x plus y is 6 plus 2 over. De tweede vergelijking had ik de noemers geschrapt, dus ik kan die ook gewoon overnemen. Als we dit nu bekijken, we hebben zo ver mogelijk vereenvoudigd als we kunnen. Dan kunnen we overgaan naar de volgende stap, namelijk het omvormen van één van beide vergelijkingen. In dit geval
In de tweede vergelijking staat er zowel bij x als bij y een getal. Dus dat is niet aangewezen om in de tweede vergelijking om te vormen. In de eerste vergelijking staat er zowel bij x als bij y geen getal. Dus we zouden kunnen kiezen welke van beide termen dat we gebruiken. Ik heb ervoor gekozen om om te vormen naar y. Je kan evengoed x gebruiken. Maakt niet uit. Goed. X van lid veranderen, dus dat wordt min x. Ik vind dat y gelijk is aan 8 min x. Wat wil dat zeggen? Dat ik in de tweede vergelijking die y opnieuw kan gaan vervangen. Dus dat we substitutie toepassen. Eerste vergelijking neem ik gewoon over. In de tweede vergelijking krijg ik dan min 4x plus 6 maal 8 min x is 13. Opnieuw, opgelet. Ik wil 6 vermenigvuldigen met het volledige 8 min x, dus ik moet opnieuw haakjes zetten. We gaan hier de distributieve eigenschap toepassen. Dus min 4x plus 6 maal 8 is 48. 6 maal min x is min 6x, is gelijk aan 13. En de eerste vergelijking behouden. We rekenen zo ver mogelijk uit. Min 4x, min 6x. Is min 10x. De 48 gaat van lid veranderen, dus dat wordt min 48. Min 10x zal dan gelijk zijn aan min 35. Ik breng de factor bij x over naar het andere lid, dus krijgen we x is min 35 gedeeld door min 10. Opnieuw het toestandsteken behouden. En dan vinden we voor x 3,5. Dus opnieuw, x is een getal in dit geval. Als we dit dan hebben gevonden, kunnen we dit invullen in de eerste vergelijking. Ik ga die x hier vervangen door 3,5. Dan krijgen we voor y dat dat gelijk is aan 8 min 3,5. Met andere woorden, y is 4,5 en x is 3,5. Tot slot noteren we dus de oplossingenverzameling. Dus V is tussen accolades het koppel 3,5, 4,5. Het stappenplan voor het oplossen van stelsels met de substitutiemethode. Eerste fase is de stelsels zo ver mogelijk vereenvoudigen vooraleer je iets gaat vervangen. Wat wil dat zeggen? Eerst en vooral de haakjes uitwerken. Daarna alle termen gelijknamig maken en de noemers schrappen. Termen met x en y in het ene lid, termen zonder x en y in het andere lid. En dan de beide leden zo ver mogelijk uitwerken. Dan bekijk je in welk van de vergelijkingen je makkelijk kan omvormen naar ofwel x ofwel y. Je hoeft dit in slechts één van beide vergelijkingen te doen. Niet in de beide, want dan ga je het jezelf heel erg ingewikkeld maken. Je kiest dus die term waarbij dit het makkelijkst kan. Dat is de term waar dat er geen getal bij x of y staat. Als dat bij meerdere termen het geval is, kies je één van die termen waarop je dat gaat toepassen. Je vervangt x of y in de andere vergelijking dan door hetgene dat je hebt gevonden bij het omvormen. En je rekent opnieuw zo ver mogelijk uit. Noteer haakjes waar dit nodig is. We vinden dan ofwel x is een getal, ofwel y is een getal. Het getal dat we hier vinden, gaan we terug in de omgevormde vergelijking invullen en verder uitrekenen. En tot slot noteren we de oplossingenverzameling.